beginnen. Kom op. Achter de dranghekken, alstublieft. Dank u wel. Ja, het was nog niet helemaal in positie volgens onze stadtenbroer Steuwe. En gereden door No Beurzen. Ja, daar komen ze, daar gaan ze. Die stad kan niet op de heel grote weg. Deze vent hier, die komt aan de leiding. Ja, daar komen ze zo snel hier voorbij, ja. Daar is al. Daar komen ze aan, dames en heren. En eens even kijken of Martin Dries dat aan de buitenkant kan doen. Nee, hij wordt een plaatsje teruggepakt. Hij moet een plaatsje terug. En inmiddels dacht ik zo, startnummer 8, die daar al op een vierde plaats. Ja, inderdaad is dat startnummer 8. Kijk hem maar even. Welke zat geleend? Als onder de krant gaan ze daar. De Rundes kwartier bocht in. Nog steeds. Ja, het is nog. Oei, oei, daar komt hij naar binnen. Aan de binnenkant. Ja, mijn dames en heren. Zijn grootste reinvolgers sind er gespannt. In de wereld plaatsen in achtervolging startnummer 25 aan 217 voorbijgegaan. En wenn der Spitzenreiter komt, meine Damen en Herren, geht es dan in die letzten zwei Runden. En de Spitzenreiter blijft weiter in die Startnummer 8. En ik glaube nicht, dass es der 15 noch in den zwei Runden. Laat de auto's maar doorgaan, we hebben een takenwagen hier aanwezig. NACO Stock Car Race. Tweede manche, Stock Car Race. En die ging er gelijk een stuk harder door, maar waar ligt die momenteel? Die staat nummer 2, ja, die heeft het toch blijkbaar wel duidelijk moeilijk. Zit niet meer in de wedstrijd. Ja, gaat u alstublieft daar. Oh, Sjaak-Klaas is erbij. Aan de kant van seconde veranderen. De koploper staat nummer 10. Als nummer 25, 33, 105, 84. En die rondjes in op, maar staat nummer 15. Broer Wenzel, 45 hors. Ja, mit Sicherheit dürfte die 10 das Rennen wohl nicht durchhalten, auch die 25 nicht, denn wir wissen ja, die großen Fahrzeuge sind ja noch im Mittelfeld. Da kommt die Startnummer 15, ja, da macht er auf einmal richtig Dampf und er wird dann noch mit Köhler. Engine in the Mess, horsch. Ja, Damen und Herren, es ist noch los. Stockar mit an der Leitung 384, Startnummer 5. En dan de superflip in derde positie. Eens even kijken hoe ze dat ontwikkelde. Of alles vlotjes gaat. En inderdaad gaat dat. Er is alleen nog. Ja, dat was even drukken voor startnummer 15. Want die moet nog de hele weg te gaan. Die heeft een kwartronde. Heeft die achterstand. Die moet die hele grote meute moet die gaan passeren. Ik dacht zo 207. Die ook al in zesde positie. Maar aan de leiding. Daar komt hij. De rode automobiel. Hans Nabbe, 25. Horst. Ja, meine Damen und Herren, das Finale ist also klar. Die 84 führt das Verland, die 33 sehe ich von hier aus auf Platz 2. Und wir warten natürlich jetzt auch gespannt auf die Startnummer 15. Und da kommt er. Da lässt er wieder welche vor sich stehen. Momentan auf der 7. Position. Mal gespannt, bei 15 Runden müsste es reichen, dass er nach vorne kommt. Aber an der Spitze bleibt immer noch. Immer näher an die Spitzengruppe herein, das Finale läuft nicht, gebe zurück. Ja, dames en heren, het is nog steeds startnummer 84, Doornbos in Brunsum die aan de leiding ligt en dat nog steeds weet de anderhalve, maar nu komt er een gevaar in de vorm van startnummer 105, Jon de Nijs uit Geleen, die ligt al dicht aan de bumper en die gaat een klein beetje naar buiten toe en ik dacht zo startnummer 25 als Nabber die zou... En dan weer hier rondje startnummer 15, momenteel in vierde positie. En dus even bij het uitkomen van die Barlo-bocht. Of hij kan zelfs zien om gelijk die twee automobielen even te verschalken. Eén heeft hij, nu komt de aanval op startnummer 25. Dat lukt hem nog niet, zoals hij als derde de Renders kwartierbocht ingaat. Horst.
Ja, het is also nog niet entschieden, meine Damen und Herren, denn noch wel eens bleibt weiter. 84. Und dan komt die 15, die 15 jetzt auf Platz 2. 15, dann die 25, dann die 104, dann die 217, dann die 33, die 5. So ist die Reihenfolge und da donnert einer in die Leitstangen herein. Das Feld ist also jetzt noch dicht zusammen an der Spitze. Jetzt greift die 15 gerade den Spitzenläufer an. Und ich bin gespannt, ob er vorbeikommt. Nein, noch gelingt es ihm nicht, aber ausgangs der Fahrerlagerkurve. Mit Sicherheit wird dann die Startnummer 15 die Führung übernehmen. Jetzt ist die Ausgangs der Kurve. Da kommt die 15. Ja, da ist er vorbei. 15, 48, 25, gib es euch. Ja, dat is even knippen, scheren, even zo gaat het op voor startnummer 104. Lambert Keulen momenteel in de positie, maar die doet nu de aanval op, die vierde. Maar dat is startnummer 15, de meester hemzelf die momenteel nu aan het uitlopen is. Als Nabbe komt even terug, ligt nog steeds op die derde plaats, maar het gevaar dat komt nog meer. Want kijkt u maar even, daar komt Als Nabbe, dan pakt die tweede plaats. Van de zevende ronde 15-25-84-2-17 Horst. Ja, dames en heren, die 25, meine Damen und Herren, jetzt auf Platz 2 gemacht. Und auf Platz 3, die Startnummer 217. Ja, die 84 zurückgefallen auf Platz 4. Und auch die Startnummer 104 wird mit Sicherheit an der 84 vorbeizugehen. An der Spitze unverändert die Startnummer 15. Auf Platz 2, die Startnummer 25. Aber 25 wird angegriffen jetzt von der 217. Dahinter dann die 48 und die 104. Die Spitze ist aber spannend. Oben hat sie die Startnummer 5 gedreht. In der Fahrerlagerkurve steht quer auf der Bahn. Das ist natürlich gefährlich für die nachfolgenden Fahrzeuge. Sie müssen aufpassen, denn dort oben in der Kurve ist das Fahrzeug, steht das Fahrzeug quer. Und da kommt die 15, geht bald raus, da kommt die 25, da kommt die 217. Ja, da kommen sie, gehen alle gut vorbei, ich gebe es euch. Ja, da kommt die Kopflauf over. Dat is die startnummer 15, dan 25, 27, 84 en de Lambert Keulen in de achtervolging. Dat is een hele mooie wedstrijd om die tweede plaats, die eerste plaats, die is bijna, zo is zeggen, die is al gezegd. Maar ja, het is een mechanische sport, je moet eerst natuurlijk de 15 ronde hebben gereden en onder die vlag. Dan kun je winnaar noemen, maar het is startnummer 15, die moet even iets kolom aan doen. Daar zal misschien de tweede man, ja, de tweede man, die is niet meer de tweede man, dat is als 25 is. Het is inmiddels startnummer 15. Ja, ze zijn los, de hele grote. Startnummer 10, 24. Startnummer 10, ja inderdaad, 24. Die moest even inhalen of zakt daar. 1, 2, 3, 4 plaatsjes terug. Zit langs de vangrail te rijden. Dat is natuurlijk, ja, nu om de neus dacht ik zo. Startnummer 105 met zijn gele automobiel die momenteel aan de leiding ligt. Eens even kijken of je dat kan handhaven. Of je toch mogelijk in die renderskwartier wat weg kan lopen. De baan is nauw gedroogd. Daar komt hij uit. Helemaal breed uit. Dat is op zijn gemak rijden. De tweede plaats, dat is Lambert Keulen. Die gaat ongetwijfeld op jacht naar de startnummer 105. Horst. Ja, het wordt ja ook maar langzaam tijd voor die startnummer 104, dat met hem mid naar voren kan. Ja, die meneer daar, graag alsjeblieft achter het hek. Kom op, jongen, je loopt als een moeilijk slecht loopt. Helemaal niet meer. Zonder ze gewoon een beetje af. Maar het grote geweld, dat is onderweg. Kijk eens hoe hij. Dat wordt een moeilijke affaire voor de kopgroep nog niet, maar wel voor de afspraak al eenmaal steen. Ons beleekt momentaan de 5e plaats. Zo, dat was de eerste keer dat ik dat kon halen. Ik zie de kijker naar beneden,